Awor nos que hasi justicia natula. Pa emotibu aki, gobierno holandês, mescos cu gobierno di Corsao a Hasicaba, tabai rehabilita tula formalmente. Omdat we de geschiedenis recht willen doen, gaat de Nederlandse regering in navolging van die van Curaçao Tula formeel eerherstel geven. Het moment en de wijze waarop we dat doen, gaan we samen met u vormgeven. En daarmee geven we gehoor, ik mag wel zeggen eindelijk, aan deze terechte wens, waar velen van u al zo lang voor hebben gestreden. Zoals Tula een waardig eerherstel verdient, verdienen veel mensen die na hem zijn gekomen erkenning en waardering. Al tijdens mijn eerste reis als staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties heb ik velen ontmoet die zich al jaren inzetten voor meer erkenning voor het slavernijverleden en voor de doorwerking ervan. Velen van u zijn hier ook vandaag aanwezig. De gesprekken met u hebben een diepe indruk op mij gemaakt, want ze hebben me laten zien hoe belangrijk het is dat we ons verzoenen met het verleden en met elkaar, want dan alleen kan onze gezamenlijke toekomst vorm krijgen. De tekst van Tula Warda, waarmee ik begon, vertelt dat het niet eenvoudig is om dat te bereiken. Maar in die verzoening wil ik mijn ziel en zaligheid steken. In mijn hart geloof en voel ik dat we het kunnen.